De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Lof zij u Christus. Toen Jezus en zijn leerlingen Jeruzalem naderden en de Olijfberg bestegen in de richting van Betfage, zond Jezus 2 van hen vooruit met de opdracht: gaat naar het dorp daar voor u en het eerste dat gij zult vinden is een vastgebonden ezelin met een veulen. Maak die los en breng ze bij mij. En als iemand u een aanmerking maakt, zeg dan: de Heer heeft ze nodig, maar zal ze spoedig terugsturen. Dit gebeurde opdat in vervulling zou gaan het woord van de profeet: zeg aan de dochter van Sion, zie, uw koning komt tot u, zachtmoedig en gezeten op een ezel, op een veulen, het jong van een lastdier. De leerlingen begaven zich op weg en deden wat Jezus hun had opgedragen. Zij brachten de ezelin met haar veulen, legden er hun mantels overheen en hij ging erop zitten. Zeer velen uit het volk spreidden hun mantels uit op de weg, terwijl anderen de weg bedekten met twijgen die zij van de bomen hadden gesneden. De mensen die hem omstuurden, jubelden: Hosanna, zoon van David. Gezegend hij die komt in de naam van de Heer. Hosanna in den hogen. Toen hij Jeruzalem binnentrok, raakte de hele stad in beroering en men vroeg: wie is dat? Het volk antwoordde: dit is de profeet Jezus uit Nazareth in Galilea. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Beste broeders en zusters, op deze zondag horen wij zowel het evangelie van de intocht van Jezus in Jeruzalem als ook het passieverhaal. Het volk dat hem met twijgen en mantels op de grond met vreugde binnenhaalde in Jeruzalem als de profeet uit Nazareth en die hem had toegezongen: Hosanna, zoon van David, zal een paar dagen later roepen: kruisig hem. Jezus wist dat deze lijdensweg hem te wachten stond en hij ging naar Jeruzalem om verworpen te worden door de oudsten en om zijn leven te geven voor ons. Hij wist dat dit zijn roeping was, zijn missie. Maar tegelijkertijd was hij waarlijk mens en bad in het hof van de olijven: Vader, als het mogelijk is, laat deze beker mij voorbij gaan, maar toch niet zoals ik wil, maar zoals u wilt. Hij was zo bewust van het groot gevaar om de wil van de Vader niet te accepteren, dat hij zijn leerlingen had gevraagd om samen met hem te waken en te bidden, maar ze waren zelf minder bewust van het gevaar en vielen in slaap. Vragen we ons soms af wat de wil van God voor ons is, voor ons leven? Of vinden we het een vanzelfsprekendheid dat wat wij willen automatisch ook is wat God van en voor ons wil? Jezus had zeker ook het goed voorbeeld gezien van zijn aardse ouders, Jozef en Maria, die ook hun eigen plannen hadden losgelaten om de wil van God te doen. Zoals Maria eens zei tot de engel Gabriel: zie, de dienstmaagd des Heeren, mij geschieden naar uw woord. En van Jozef weten we ook dat hij in de nacht niet wegliep voor zijn missie, maar Maria aannam als zijn vrouw, wetende dat het kind in haar schoot was van de Heilige Geest. Zijn ook wij bereid om open te staan voor de wil van God, ook als het niet overeenkomt met onze verwachtingen en onze plannen? Misschien overkomt het ons, zoals de apostelen, dat wij onszelf niet genoeg kennen. Dat wij ingedut zijn in onze oude gewoontes, in onze vertrouwde structuren. Dat we het gevaar niet zien, dat de beproeving ons ook aan het wankelen kan brengen. Petrus en de overige apostelen, die al 3 jaar met hem optrokken, wisten niet eens dat zij in staat waren om Jezus ooit te verloochenen. Al moest ik met u sterven, in geen geval zal ik u verloochenen, waren de woorden van Petrus. Maar zoals we weten, zal ook Petrus moeten erkennen dat hij niet in staat was om zijn goede voornemens waar te maken. We mogen onszelf op deze zondag afvragen: wat zouden wij gedaan hebben
Als wij daar hadden gestaan, hadden wij het voor hem, voor Jezus opgenomen? Of zouden wij ook mee hebben geroepen met het volk, kruisig hem en laat ons Barabbas vrij? Barabbas was tenminste bereid om te vechten tegen de Romeinse bezetters. Jezus kon mooi vertellen, had ook wonderen gedaan, maar ook hij voldeed niet helemaal aan de Messias verwachtingen. Hij had bovendien opgeroepen om je niet te verzetten tegen je vijand. Bemint uw vijanden en bid voor hen die u vervolgen. En als iemand u slaat op de rechterwang, keer hem dan ook de andere toe. Of geef aan de keizer wat de keizer toekomt, als het ging over het betalen van belastingen. En meer van deze rare uitspraken, ja, raar in de ogen van velen onder het volk. Het is niet verwonderlijk dat Barabbas op meer steun kon rekenen dan Jezus. Barabbas was bereid om actie te ondernemen, om dingen te regelen. Jezus echter bleef stil tegenover zijn aanklagers. Deze zondag, aan het begin van de Goede Week, de week waarin wij de mysteries van ons geloof gaan vieren, nodigt uit tot stilte en gebed. Laten wij waken en bidden met hem. Laten we de stilte opzoeken. Laten we ons kruis dragen en onze roeping volgen. Want zo had hij ook aan het begin van zijn openbare leven gezegd: wie mijn volgeling wil zijn, moet mij volgen door zichzelf te verloochenen en iedere dag opnieuw zijn kruis op te nemen. Ik wens ons allen een inspirerende en verdiepende Goede Week. Amen.